DJ Mordegur is hier aan het dansen. Hallo mensen van Marneken en welkom bij weer eens een keer een nieuwe Fortnite update video. Er was zo lang niks gebeurd. Sinds chapter 2 is er gewoon niks groots gebeurd. Nu is er nog niks mega groots gebeurd, maar we hebben wel een grotere update dan normaal gekregen. Heel veel nieuwe items en ik verwacht ook elke dag nieuwe wapens. De lijst van de nieuwe wapens, alle nieuwe skins. Echt heel veel nieuwe skins zijn er. Die laat ik zo meteen allemaal zien. Eerst gaan we wat dingen in de map laten zien. En daarna alle leaks, alle dingen die eraan gekomen. En over Star Wars, wat zaterdag ook zal zijn, zal ik ook meer vertellen. Eerst even een met een shout-out aan mijn nieuwste Instagram-volger die je hier onder me in beeld ziet. En we gaan nu samen met Fightflash eens eventjes de nieuwste dingen bekijken. Een van de nieuwste dingen is deze ijsmachine. Dit is ook een soort van nieuwe kist geworden. Deze maakt ook weer een heel ander soort geluid dan die andere twee chesten. Je hoort het. En we gaan hem eens openen en kijken wat eruit komt. Als het goed is, 3 items. Ja, een grijs visje, kogels en de nieuwe snowball launcher. Dit is helemaal nieuw, je mag hem pakken als je wilt. Want die snowball launcher is best wel OP eigenlijk. Het is geen grenade launcher met een andere skin. Dat is het zeker niet. Dit is een totaal nieuw wapen. Dus met een grenade launcher schiet je iets en schiet je eigenlijk een granaat die pas later ontploft. Maar dit ding schiet iets en het ontploft direct als het iets raakt. Kijk. Meteen. En we hebben natuurlijk ook dit ding gewoon weer. En dit is iets wat we al kenden. Hoe heet het precies eigenlijk? De Sneaky Snowman. Je kan natuurlijk... Ik ga er ook eentje zelf eentje worden. Je kan natuurlijk gewoon doen alsof je een snowman bent. En dat kon voorheen ook. Je kan er natuurlijk gewoon uitspringen. En dat kon voorheen ook, volgens mij. Of ging je toen kapot? Ik weet niet of je toen eigenlijk kapot ging. Ik ging kapot. Ja, dacht ik ook, ja. Want nu heb je echt zo'n spring-emoji. Emoji bedoel ik. Emotie, nee. Hoe noem je zoiets? Een springbeweging. Ik kan er niet op het woord komen wat ik wilde zoeken. Net zoals je hebt bij zo'n container eigenlijk. Maar nu kan je deze ook zo slopen. En dan kan je een snowball meenemen. De animatie is ook echt super leuk. En dan kan je een sneeuwballengevecht houden. Gewoon in de game. Of gewoon in creative. Super leuk. Dan kan je hem zo gooien als je hem inhoudt. En dan poef. En dan ontploft hij. En dan krijgt hij van die sneeuwboots. Deze dingen zijn eigenlijk best wel OP. Die sneeuwballen. Als je zo'n sneeuwbal nog pakt. En je gooit hem op zo'n gebouw. Hij sloopt gewoon... het gebouw bijna. Dikke vette damage. Je hoeft nog maar een paar klappen te geven. En dan is het gebouw gewoon kapot. En ik denk dat je hiermee structures van mensen eigenlijk best wel snel kapot kan maken. We kunnen even snel proberen. En dan even op hout gooien. Je hebt hier 2 houten muurtjes gemaakt. We kunnen hier op het midden gooien. Zo. Bam! Dit was een beetje een tegenvaller. Wat? Maar je ziet ook in mijn toolbar dat die sneeuwbal elke keer weer erbij komt. Dus je kan er maximaal 5 meenemen. Ook al vind je er meer, je kan er niet meer bij je hebben. Je kan niet 2 van die stacks meenemen of zo bijvoorbeeld. Je kan er maar 1 stack meenemen van 5. En elke keer reload die weer. Dus krijg je er elke keer weer nieuwe bij. En Fortnite hoopt misschien dat je hierdoor wat van die sneeuwpoppen gebruikt. Maar ja, ik niet echt eigenlijk. Er zit ook weer iets nieuws terug in de game. Of iets ouds terug in de game. En dan heb jij. Iets gouds, iets geels is het een beetje. Gooi het maar eens. Het is natuurlijk iets heel bekends. Het cadeautje. Wow, voorheen waren het volgens mij alleen maar rode, toch? Rode cadeautjes. Volgens mij wel. Nu zijn het alleen maar groene. Nee, ik heb echt? Alleen maar groene? Volgens mij verschillende kleuren nu, hoor. Ik denk echt kleuren. Ik heb volgens mij ook een rode gegooid vanmiddag. Ik weet het niet zeker meer, maar dat zien moet je zelf maar uitzoeken. Het is misschien wel leuk om zelf even uit te zoeken. We openen hem en er zit natuurlijk weer hele lekkere loot in. En ook het nieuwe. Cool. En de hunting rifle. De hunting rifle kan je volgens mij nergens vinden. Alleen in de gifts. Ik weet het niet zeker, maar die kon je voorheen sowieso niet vinden. Maar nu zit ze dus weer in de game. Cool zit ook in de game en cool is nieuw. Cool kan je bijvoorbeeld gooien tegen de muur. Volgens mij doet het ook al wat damage op de muur. We kunnen even gaan spieken. Op de muur. Ja, hij doet echt maar 20 damage op de muur. Maar op spelers. Ja, jij zit bij mij in het team, dus dat werkt helaas niet. Dan doet hij echt volgens mij 50 of meer damage. Misschien kan ik die auto nu nog slopen met dit zo. Ja, val maar even dood. Oh, je bent van team geswitcht, of wat? Dan kan ik hem toch nog even hitten. Ik heb er nog eentje. Oh, je kan ze ook opnieuw oprapen trouwens. Dus je raakt ze nooit kwijt. Dit kan gewoon niet kapot gaan. Daar komt hij aan. Daar komt hij aan. Dus ook al gooi ik hem op hem. Het kan niet kapot gaan. Je kan het opnieuw oprapen. Het is dus gewoon eigenlijk een wapen wat je kan blijven gebruiken. 20 damage maar. Het is gewoon een beetje als een pickaxe. Maar je kan wel iemand gewoon mee killen natuurlijk. Als je er 5 gooit. En hier liggen ze gewoon alle 5 nog. Je kan ze gewoon opnieuw oprapen. En that's it. Super chill. Had je nog een nieuw itempje? Volgens mij waren dit alle itempjes toch? Ja, dit waren alle itempjes. Ja, laten we eens langzaam maar zeker lopen daar naar daarboven op die berg. Daarbij de roze markering. We gaan naar 2 nieuwe plekken. Want op de map zie je op dit moment dit. Elke dag verwacht ik dat er meer sneeuw zal komen. Tot aan
kerst misschien wel. Dus we gaan nu daarboven op de berg. Daar is iets groots nieuws. En we gaan daarna daar naartoe, want daar is ook iets groots nieuws. Er zijn meer leuke plekjes. Er is zelfs ook uit die trailer van vorig jaar, waarin je die Crackabella skin zag. Dat huisje, dat een grote rol speelde in de trailer van vorig jaar. Misschien herinneren jullie het nog een beetje. Die zit ook in deze map. En natuurlijk het Fortnite Live Event. Daar vertel ik zo meteen nog veel meer over trouwens. Maar we gaan even snel daar naar boven, naar de apres-ski hut. And there we are! Hoppakee. En deze skin heb ik trouwens gewoon gekregen. Deze stijl bij mijn hondenskin. Want het is een hondenskin die ik nu aan heb. En die heb je gewoon... gewoon deze stijl heb ik erbij gekregen. Er zijn meerdere stijlen bijgekomen voor verschillende skins. En dit is er dus eentje van. We zijn nu bij de apres-ski hut. De dance club hier zo bovenop de berg. Zo ziet het er gewoon uit. Je komt hier binnen gelopen. En we gaan eens even naar binnen. Want er staat best wel lekker muziek op daarbinnen hoor. En je kan ook best wel lekker looten hier bovenop de berg. Let's go! DJ! Woe! Woe! Rustig aan. Rustig aan. Oh, deze past erbij. Waar blijf je nou? DJ Mordegur is hier aan het dansen. dit is wel grappig. Om hier met een groepje te gaan dansen, een feestje te vieren. Ik vind het leuk. Ik vind het helemaal leuk. Ja, je kan hier in de kelder kan je looten. Je kan hier boven looten. Je kan op zoveel plekken hier looten. We gaan even door naar het volgende plekje. En dat had ik net al gemarkeerd. Maar de markering is ineens weg. Volgens mij is die daar om precies te zijn. Dat is ook nog een groot nieuw plekje. En verder in de sneeuw en in de oude plekken of andere plekken zit ook nog bekende gebouwtjes. Volgens mij zit hier een Crackabella gebouwtje. We kunnen zo nog even kijken. Maar ik wil eerst even naar die... naar dat ijspaleis toe wat daar is geplaatst. En ik ben er hoor. Ik ben hier bij het ijspaleis. Heel tof. Zie je hier wat oude bekende dingen al. Je ziet iets van Paradise Palms. Een palmboompie. Je ziet overal ijsblokken liggen. Als je die sloopt krijg je gewoon stone daarvan. En dan gaan we even hier bij de ingang. Het zijn een beetje allemaal dingen van het vorige seizoen. Van het vorige hoofdstuk wat je hier ziet. Hier bij de ingang zie je bijvoorbeeld zo'n krans liggen. En hier zie je ook iets heel speciaals. Elke keer als je deze dingen ziet, zie je er ook een itempje in zitten. Ik zie er nu een shotgun in. Die kan je dan slopen. En dat duurt best wel lang voordat je die kan slopen. Dus dan moet je best wel lang mee bezig zijn. Dan breekt die open en dan krijg je dat itempje wat daarin zit eigenlijk. Is ook wel een leuk dingetje om te weten. En dan gaan we hier naar binnen. Dan zien we hier als eerst de nieuwe skin die eraan gaat komen. Een nieuwe vissen skin. Of een nieuwe stijl. Ik weet niet precies. Volgens mij is dit echt gewoon een nieuwe losse skin. Zometeen zien jullie alle skins. Dus kun je ook deze skin ertussen zien. Hier zien we allemaal ijsblokjes. En dan gaan we naar binnen in het ijspaleis. En dan zie je hier nog allemaal hele toffe dingen. Je kan hier ook heerlijk looten. Maar het is best wel een populaire plek nu. Omdat dit echt wel een hele vernieuwende, unieke plek is eigenlijk. Cadeautjes liggen hier. Hier heb je de bar met zo'n Crackabella dingetje. En hier heb je ook weer zo'n kist. Een soort kist eigenlijk. Je hebt hier ook gewone kisten in zitten. En die gewone kist is eigenlijk altijd in deze kamer. Kun je ook gewoon slopen dit. Krijg je weer steen van. En dan gaan we eens even kijken naar een beetje de andere kant. Hier zie ik ook weer zo'n blok liggen die je zou kunnen slopen. Hier buiten ook nog een paar blokken met allemaal loot erin. Even kijken. Zien we nog wat leuke dingen hier binnen verder. Volgens mij niet echt. Volgens mij zit een beetje het leukste van dit plekje. Oh, hier zie je trouwens ook nog het monster. En dit monster kan je straks ook als skin kopen in de game. Hoe heette dit monster ook alweer? Ik weet het niet meer. Hier zijn we bij Risky Reels. In Risky Reels zie je een hele grote F met Star Wars dingetjes eromheen. En dan staat er live in. Want over een dag eigenlijk, morgen, zaterdag dus, in de avond, dan is het Fortnite Live Event. Ik ben natuurlijk live in de avond. Abonneren, druk op dat belletje, zodat je er zeker bij bent. En druk hem trouwens ook op dat likeje voor deze video. Ze zijn het helemaal aan het voorbereiden voor het event. Voor het live event wat eraan gaat komen. Je ziet daar een cirkel. Er komt daar nog een cirkeltje bij zelfs. Waar die cirkels voor dienen, geen idee. Waar is het scherm überhaupt heen? Wat is dit? Het hele scherm is gewoon weggehaald in Risky Reels. Dit vind ik een beetje vreemd. Nou ja, in ieder geval binnenkort dus zaterdagmorgen. Ik heb er heel veel zin in. Ik ben ook super hyped daarvoor. Ze gaan dus een stukje uit de film laten zien. Een scène uit de film waarschijnlijk. Maar daar vertel ik aan het eind van deze video nog veel meer over. Ik ga nu nog eventjes heel veel leaks en nieuwe dingen aan jullie laten zien. Maar dan door middel van plaatjes. Het allereerste wat ik aan jullie wil laten zien is dit. Waarschijnlijk komen er allemaal nieuwe wapens elke dag in de game. Heavy sniper, double barrel, drum gun, flintlock pistol, stink grenades, infantry rifle, dual pistol, stack SMG, shockwave grenades, drum shotgun, explosive bow, hand cannon, suppressed SMG, heavy sniper en... die stond er nog een keer tussen. Wat? En de boogie. Heb ik hier een geleakte emote die in de game gaat komen.
Is die leuk of is die leuk? Oh. Lekker de muziek erbij. Ah, die vind ik wel lachen. Wil ik hem kopen? Dat weet ik niet precies. Hier zie je nog een toffe locatie. De Lockjam. Dus deze fabriek is veranderd in een speelgoedfabriek van gingerbread workers. Dus ze zijn hard aan het werken, die poppetjes. En deze locatie heb ik net dus niet laten zien in de video. Maar dit is ook een hele toffe locatie die je zou kunnen bezoeken in de game. Splitscreen is natuurlijk ook geïntroduceerd. Maar dat is alleen op de PlayStation 4 en op de Xbox. En dat ziet er zo uit. Heel breed, heel plat. Is het fijn spelen? Ik heb echt geen idee. Ik heb hier nog laatst schermpjes die ook in de game zijn gekomen. Eentje met een hondenskin die ik dus eigenlijk heb. Ziet er echt heel vet uit deze. Heb je hier nog met rendier en een olifant of een mammoet of wat het ook is. En hier nog allemaal van die Crackabella styles. Je hebt heel veel nieuwe Crackabella styles. En ik zal ze zo eens aan jullie laten zien. Hier zien jullie alle nieuwe skins die in de game zijn gekomen. En je hebt een hele brede ijsbeer. De Polar Patroller vind ik heel tof. Rechtsboven zie je een hele speciale. Ik denk dat die een beetje lichtblauwe bovenaan. Die drie zijn misschien wel van een speciale pack die je zou kunnen kopen. Dat denk ik. Ik vind die aap onderaan ook wel heel erg tof. En het rendier vind ik ook wel heel erg leuk. Hier zie je nog eventjes de drie versies die je krijgt als je de Crackshot skin had. Ik vind ze heel tof. Allemaal wel hele unieke stijlen zijn dat allemaal. Maar Star Wars. Het Star Wars live event begint morgen. Ik ben erbij. Live morgenavond. Zeker erbij zijn. Hou mijn social media in de gaten. Dan ben je er hopelijk sowieso wel bij. Dit zag je natuurlijk op het scherm delen. Tijd, maar het scherm was weg bij mij nu. Star Wars Live from Risky Reels very soon. We gaan het zien. Ik ben super uit voor het Fortnite Star Wars Live event voor morgen. Ik heb er heel veel zin in. Laat een like achter. Abonneer voor meer. Hopelijk zie ik jullie morgen bij een nieuwe Brawl Stars video en in de avond bij de Fortnite livestream van het live event. Like en abonneer en tot de volgende keer maar weer.